Ont mijn snijn is dit festival. Er worden zo'n 150 films, speelfilms en documentaires vertoond. En de organisatie verwacht het zo'n 20.000 bezoekers. Just die weer de opening met de film over de Noorse skaker Magnus Carlsen. En mijn collega Andor Faber die maken de volgende reportage. Het is gewoon heerlijk hier vertoeven. Ik hou er wel van. En alternatieve filmen ben ik wel voor, ja. We verwachten natuurlijk veel van ons programma. We hebben een mooi internationaal Noords programma. En dat is de kern van ons festival. Maar we hebben ook het noordelijk regionale programma voor Groningen, Friesland en Drenthe. Dat is samengebald in het Noorderkroon programma. En ik hoop dat het publiek daar heel erg van geniet. En van ons hele aanbod natuurlijk, hè, want het is veel meer dan dat. Ik wens jullie allemaal een mooie avond toe en een heel mooi festival. Hvor 8 C4. Hvor 10 tårnslår E6. Hvor 6 dronning E5 matt. Hvor 9 dronning E8 matt. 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 Ja, de openingsfilm Magnus over die Noorse skaker Fredo Buwalda. Wat een prachtige film is dat. Dankjewel. Dat voelde een heel soort mensen. Ja, is leuke reacties hoor. Ja, heel leuk. Ja, echt, sommigen twijfelden een beetje omdat het een documentaire was, maar heel soort mensen wie echt verpletterd door de charme van de film en het verveelt geen minuut, die film. Hij is nog een keer te zien, hè, komende sneu, een kwartier van 5. Binnen nou een protte mensen hier op het festival die daar echt een aantal dagen begraven is, maar in de bioscoop? Ja, die ben er zeker. Er zijn een aantal mensen die je al heel lang volgen en elke keer wegkomen. En die bestellen echt 20, 24 tickets. En door zelf nog wel een aantal films of had ze nog wel showen? Nee, ik zag zelf eigenlijk geen film meer op het festival. Misschien dat ik er nog 1 of 2 even een stukje van mij pik, omdat ik ze nog wel een keer wil zien. Maar ik heb zelf eigenlijk al een keer showen. Er hast nog een tip voor u, wat die mooiste film is. Welke film is dat? Nou, ik vind heel veel films heel mooi natuurlijk, die hier draaien. Maar een van mijn favorieten is The Happiest Day in the Life of Ollie Mackie. En waar gaat hij over? Het gaat over een Finse bokser. Het is gebaseerd op een weergebeurd verhaal. Hij maakt het kans om in een wereldkampioenschap te winnen. En hij moet heel hard trainen en dan wordt hij compleet verliefd op een famke. En dan verliest hij zijn focus. Dank u wel, Fredo. We sturen nou even een stukje van die film. Sä voisit nyrkkeellä kameralla. Julma ilma. Rolli! Mä luulen, että mä oon rakastunut. Joo, terve. Aha. Hyvä, tällä jatketaan. En wanneer al die film correct te zien is, kun je zien op de website van het Noordelijk Filmfestival. We praten via met Vrouwtje van Wengerden. Zij zit hier naast me, want zij is filmregisseur. En haar film ging juist in première, de film Ik was pas 14. Vrouwtje, vertel, waar ging die film over? De film gaat over het verhaal van mijn oma. En een herinnering van haar aan een gebeurtenis vlak na haar 14e verjaardag. Mijn oma is opgegroeid in het dorpje Putten op de Veluwe. En daar heeft in de Tweede Wereldoorlog een grootschalige razzia plaatsgevonden. En zijn alle mannen weggevoerd naar Duitsland. En in de film zien we de herinnering van mijn oma en portretten van meisjes van 14 van nu. Waarmee ik eigenlijk wil laten zien hoe een gebeurtenis op je 14e verjaardag zo lang je nog met je mee kan dragen. En die Beppe had mij werken aan deze film. Dat leek het me heel moeilijk voor haar om die herinnering nog eens op te rakelen. Ja, ze was heel emotioneel toen ze de film voor het eerst zag. Maar ze zei na afloop tegen mij, dankjewel. En
ja, voor mij was dat wel een teken dat je met de film ook niet alleen iets neemt, maar haar ook iets geeft. En dat ze blij wel is dat ze haar verhaal heeft kunnen doen. Ja. Je bent uitgestudeerd aan de Filmacademie. De komst uit Bethlehem. Je bent nu nog in Amsterdam, maar zo is het in Friesland en ik film je willen? Ja, veel van mijn films film ik hier. Of gaan over hier. Of gaan over het feit dat ik hier vandaan kom uit Friesland. En wat ik hiermee heb, omdat ik hier opgegroeid ben. Dus ik zie daar wel toekomst in, ja, zeker. Nou, eerst deze film. Ik was pas 14, Jetter. We zeggen er nou even een stukje van. Natuurlijk mis je iemand dan wel, hè. Maar ja, of je dan nou zo heel bewust dat... Toen je dan hoorde dat hij helemaal niet meer jou... En je hebt ook een hele periode gehad dat je dacht dat hij misschien toch... dat het een vergissing was. Dat je hoopte alsmaar dat hij nog thuis, dat hij nog terug zou komen. Dat kan ik me nog wel herinneren. En heel lang heb ik dat gehoopt. En deze indrukwekkende film van Vrouwtje van Wengerden, Ik was pas 14, die is nog een keer te zien hier op het festival komende sneuntemiddag om 4:45. Dan is er nog een nieuwsgierig project hier, dat heet Look at Me. En dat gaat over Ljouwerter band die het zelfs meewerken haar aan een film. En collega Wendy Kennedy weet er meer van. Wendy, vertel eens even, waar gaat dat project over? Ja, het gaat eigenlijk over 4 films, documentaires, die het maken binnen over 4 band in Ljout. Het project is eigenlijk begonnen op 2 Ljouter basiskwam binnen lessen over het filmmeisje. Onder andere het meisje van een storyboard, maar hun eigen persoonlijke verhaal. En uit deze band ben 4 bandkeers en daar dan uiteindelijk documentaires over maken binnen. Ja, dus heel persoonlijke verhalen, waar gaan die bijgelijks over? Nou, bijvoorbeeld een famke dat net weet wat haar heid is. Of een jongen waarvan de heid verstoren is. Die het best in paken beppen wennet. Ja, dat zijn echt hele leuke dingen alle jaren. Maar toch zijn het geen dramatische films. En de films willen eigenlijk vooral zien laten hoe goed ben je er eigenlijk mee omgaan kunnen. Hoe sterk ben je binnen. Maar toch wel bijzonder dat je erbij wezen mocht. Ja, want ik had een reportage maken. Het lijkt wel wat gevoelig in, want het is een persoonlijke verhaal. Maar uiteindelijk mocht ik bij een van de opnames wezen van de 11-jarige Felicia Cox. En ik maakte de volgende reportage. Je hebt een hele filmploeg achter je aan. Wat zijn ze aan het doen? Ze filmen een stukje uit mijn leven. Ja, en wat voor stukje? Dat mijn ouders uit elkaar zijn. En hoe ik bak en teken. En hoe ik dagdroom. We zoeken niet iemand, dat is misschien wat hard, maar we zoeken niet iemand die alles helemaal perfect voor elkaar heeft. Want een documentaire is vaak ook wel een... er moet een beetje struggle in zitten. Het zijn wel verhalen waarvan je denkt, wow, oké, en wat goed dat je dat wilt delen. Jouw persoonlijke verhaal gaat over jouw vader en moeder die zijn gescheiden. Wat vind je daarvan? Ik vind het veel beter zo, want de sfeer was eerst niet zo leuk in huis en nu is het veel leuker in huis. Ja, en was het in het begin niet moeilijk? In het begin was het wel een beetje moeilijk, omdat ik dan een van mijn ouders dan heel erg miste. En je moet dingen soms wel heel vaak opnieuw doen, hè? Ja. Hoe is dat? Soms is het wel een beetje moeilijk, omdat je concentratie is dan een beetje weg. En later dan zegt ze stop en dan ben jij heel blij. En hoe bijzonder vind je dat jij bent uitgekozen? Ik vind het eigenlijk heel bijzonder, omdat ik dacht dat mijn verhaal niet zo bijzonder was. En dat andere kinderen veel bijzonder verhaal hadden. En vind je het belangrijk om jouw verhaal met anderen te delen? Ja. En waarom? Omdat ik was erbij toen mijn ouders ruzie hadden. En ik vond het heel moeilijk. En als ik dan aan iemand het verhaal vertel, vertel ik er ook altijd bij dat je het positieve erin moet zien.
Ja, en die films die gaan morgen hier in première op het Noordelijk Filmfestival. Wendy, gebeurt er nog wat bijzonders? Ja, vanzelfs, want de 5 haatradspelers komen hier morgen in de Harmonie aan in een limousine. Dan worden ze, hoe de reden lopen gaan ze heen, worden ze ontvangen door hun squaalgenoten en dan zien ze maar zien aan het resultaat in. Ik maak hier een verslag horen en dat is van het weekend te zien op vensteropfriesland.frl. Dat is een meewerking tussen Friese media en cultuur. Oké, dank u wel, Wendy. En want via het Noordelijk Filmfestival, als je weten willen wat hier al hier te zien is, dan zul je even op de website noordelijkfilmfestival.nl. En als je wil een film zien willen, maar net van huis willen, dan kun je bij Omroep Friesland nog een mooie film zien. En die is morgen te zien. Dat is de film Amama over een Baskische boerenfamilie. En die film is maken met Frieske ondertiteling. En dat is wel heel bijzonder. Dus bij Omroep Friesland morgen te zien de film Amama.